Natuurlijk is er applaus na de film. Zo gaat dat bij een première voor genodigden. Regisseur Remy van Heugden weet dat. Glückauf is zijn tweede speelfilm, maar de eerste die respect en waardering oogst bij critici in het hele land. Nou, dat vond ik heel belangrijk, om het verschil heel groot te laten zien tussen inderdaad de problematiek, maar ook de schoonheid van het landschap, van de lui, van de tradities. De kleur is grijs met een toefje bronsgroen eikenhout tijdens stroopscènes in het bos. De toon is rauw en de boodschap dat uiteindelijk niets goed hoeft te komen. Een sociaal drama op Limburgse grond. Authentiek gespeeld door niet-Limburgers. Als je geld nodig hebt, komt er maar naar mij. Dat gaat niks! Heb je nog wel eens dat u 's nachts wakker wordt en dan ineens Limburgs begint te praten? Dat ik 's nachts wakker word en Limburgs ben. Ik denk dat dat misschien nog de enige momenten zijn dat ik nog Limburgs spreek. Ja. Kom joh. Verwant op eenmaal. Maar was het lastig oefenen? Of, Ik heb het benaderd als Chinees. Glückauf. Geen film over mijnwerkers, geen familiefilm. Wel een verhaal over criminaliteit, liefde, dood en vergelding in de oostelijke mijnstreek. Een happy end? Wellicht voor de makers, gezien de recensies. In de film zelf daarentegen Doe eens een straf. loopt het minder af.